Dit weer een oud achterhuis. En daarboven weer een planken. Daar hij het heel lezen. Oh. Ja. En de slipkamer weer vroeger de stal, hè? Ja, de stal. Dat de grop. Daar hadden feest in. Maar wij slepten memmen in een alle keer. Mem en tante Aaltje en omke Wieger. Daar weer een bedstee. En dan slepte u zaaltje hier. Oh. En Wieger en ik in de kamer in de kamer, ja. Oh. Ja. Zo gingen we dat vroeger. Ja. Dat hinderde niet als broer en zuster binnen Nee, dat slepen. hinderde vroeger echt niks. Dat werd net op praktiseerd. Nee. Nee. Ja, een prachtige tijd hoor. Schitterende tijd, ja. Ja, heel mooi. Het is mijn oudershuis. Ben je geboren. Ik heb mijn hele leven hier overwinnen. Hè. Ik heb een heel mooi leven. Hoor. Maar ik vreeg je oud jou binnen. Wat dacht je? Ik doe het net eens eens. Nou, waarom niet? Praat maar. Nou, ik zie jou een ieder van 90 jaar. Oh, 90. kom maar. Hoeveel komt erbij? 8. Er komt 8 bij. 98. Ja. Dus je gaat naar de 100. Ja, die komt al uit. Maar ik weet net of ik het beleef. Dat weet je net van tevoren, hè? Nee. Je hoopt het wel? Nou, dat weet ik niet. Dan wordt het steeds minder, hè? Zo, het gaat nog. Maar ik ga een protte hulp natuurlijk. De bandbinder en nu heb ik weer een werkster. Ja. Ja. Want jou zoen je net voor het willen? Ik? Waar wil je me heen had? Nou, ik weet dat heel veel vrouwen van jouw leeftijd net met thuis zijn. Nee, dat is zo. Maar ik word net graag voort. Ik zal het net beleven, denk ik. Maar hoe was ik voor zo graag hier eigenlijk sterren. Ja. Ja, ze zit in haar eigen hoeske. Dat vindt ze heel belangrijk. Ja, dat is wichtig voor haar, hè? Ja, dat is heel belangrijk voor haar. Ja. Dus, nou ja, als ze tevreden is en het kent ze, vind ik het prima. En jou ben je nou ik een soort bij je mem? Ja, als je maas ging het heen en maakt wat koffie drinken, een bakje koffie met haar. Nou, en met die dan kom ik nog even. Ja. Als de meesten nou zei ze van, wat is het je liet soms bij op te groeien. Maar dat hing jou, hij ook je les van Ik had toen net nooit, nee. Maar ik denk nou wel, ja, er is geen douche. He, dus dat mis ik nou wel. Nou, ik ben net smarig. Nee hè. Maar toen best erin opgegroeid. Dan wist ik gewoon ergens net beter. En ieder warm wetter? Nee, ik net. Nee? Nee, maar het wetter zie je er, maar de wetter zie je er. Ze had leven nog, hè? Oh, dat hindert niks? Nee, praktiseer ik die hoor. En hij een soort hulp. Ik bedoel, is de thuiszorg hier vaak? Maas, 8 keer dijs. 8 keer dijs. 8 keer? 8 keer dijs komen die vrouwen. Wanneer ben je dan? Nou, met 2 oren. Ze komen nou 12 uur weg. ieder steeds. Ja. Ja. Maar geen 8 keer. Ja, hè. 8 keer dijs. Wat was het erbij, Harry? Nou, de hele dag verspreid. Misschien ook wel. Ja, en naks. Ja, Naks komen ze ook nog een keer. 1 keer, ja. Dat is zo. Ja. Maar leuke vrouwen? Ja, alle keer geweldig. Ik kan nergens krommen naast je hoor. Nee. Ik ben alle keer lekker lief. Zou jou de pot nemen omheen? De Ben en Alice Ben komen hier in protten, ja. Hè? Heel vaak. Ja, Ja. vind ik heel prachtig. Ja, heel prachtig. Dat is zo mooi, hè? En iets skatten. Ja, prachtig.
Maar ik vind het wel een hele drukte. En waar deed u goed voor? Ja, ja, op televisie haast. Nee, ik kom net. Ja, ja. Ah, hoor op. Ja. Net op de... Speel ik wordt mijn kop gedaan. Nee, mooi opdrinken. Hoe krijg je het in de holle en kom hier? Ik zou het net weten. Deed wat. Ja. Goeie! Goeie! Goeie. We zijn er. Wat ben je onderweg? Wat ben je onderweg? Ja. Nou, wat Leidje, wat Zwitser, wat oude Oeberen. Aha. Ja, we zoeken nog een vrouw voor hem hier. Hij moet nog een vrouw, wist toch? Maar hij doet het niet. Wat hij net? Hij doet het niet hier. Een knappe kerel. Ja. Maar jou probeert hem dan wat te helpen of? Ja, maar ja, dat houdt iedereen wil hem helpen. Maar ja, hè? Hij houdt je naast hem. Nou, kom op, zei ze. Een goede boerenmeid, dat wie krijgt het voor hem. Hij is visserman, een kanalenvisser. Nooit zeevisser. Dus hij heeft net zo volle les van hem, dus toch? Hij komt weekends alleen met thuis. Ja. Maar het is een goeie jongen. Dat wel? Ja, een hele goeie jongen. Beste fan. Ja, hij doet het niet. Ja. En nou is het wat op zich naar een vrouw. Ja, op zich naar een vrouw. Ja. Dat maakt niet eens als dat er ook om. Maar zeg ik allereerst een skip, hè. Allereerst het visje. Dat is gewoon mijn leven. Dat is belangrijk. Ja? En ja, ik heb geen echte hobby's. Dat is het visje, dat wat mij samenhangt. Van alles wat. Het netten en het technische, het varen zelf, dat is mijn leven. En de vrouw past net op zijn goed bij die dingen altijd. Dus, en ik ken nou, dat ben mijn liefdes. Ja, daar ben ik wies mee. Okay. En een vrouw kan hartstikke mooi wezen, maar het kan ik hartstikke meer wezen, dat weet ik al. Dus, ja. Het is het wandelen. En op zee ben je vrouwen. Hè?